This is, you know, really an important day for me because Leonard, like I said, has been in prison for 34 years. He is known as a political prisoner in the United States. Now, the only political prisoners that they have in the United States are the ones that blew down the buildings in New York City. Now, how could they have him as a political prisoner and being in prison for 34 years? He's going to live and die in prison. They're never going to let him out. But that's the way it is in the States. Now, you take Pine Ridge Reservation. There are Indians there, my brothers, that die every winter from lack of fuel, no food. They don't give them anything. They just, you know, let them go as they want to go. I think now that great words, like let them go if they want to go. And you're going to take it over now? Okay. Thank you, Pete. One more minute? Yeah. We don't have any minutes. We don't have minutes. Thank you very much for listening to me. Nou, dit gaat dus nu in het Nederlands, daar ben ik veel makkelijker in. Ik ben Willem Koning van Stichting Comarca. We zijn een organisatie die opkomt voor de rechten van de Indianen van Noord- en Zuid-Amerika. Wat een heleboel mensen niet zo goed schijnen te herinneren is dat Nederland met Amerika en de oorspronkelijke bevolking een historische band heeft. Net als met de andere volken die in de koloniën hebben gezeten, zoals Indonesië, Australië, Nieuw-Zeeland, de Maori's. Oké. En wat wij nu gaan doen is in ieder geval aandacht daarvoor vragen. Den Haag is een internationale stad, internationaal hof zit hier. De rechten van de inheemse volken worden overigens algemeen nog steeds met de voeten getreden. In Brazilië worden dammen gebouwd midden in het gebied van de Kajako. Daar hebben Nederlandse bedrijven aandeel bij. Alaska wordt olie gewonnen op de gebieden waar Indianen wonen. Er wordt helemaal niet aan de mensen gevraagd of zij daar mee eens zijn. Het wordt gewoon gedaan. Vandaag gaan we beginnen met een eenheid en proberen verandering te brengen en al die misstanden en niet dezelfde historische stappen of fouten te blijven maken. Ja, Willem, dat gaan we doen met zeg maar diversiteitsloop. Wat is de bedoeling? Zij gaan nu zeg maar een openingsceremonie houden. En wil jullie bij zeg maar de aandacht vragen hiervoor. En ja.
ding doen. Denk aan de mensen die je kwijt bent, die verloren zijn. En wij gaan hier even energie Oké, we kunnen nu gaan. En de politie gaat ons begeleiden als het goed is. Ik ga toch die tooi even afzetten, want die gaat wegmaaien. Ik ben zo.